Het WMO-platform luidt de noodklok. Het WMO adviseert de gemeente omtrent ouderen, dak- en thuislozen, chronisch zieken en mantelzorg. Vooral omtrent de mantelzorg maakt het platform zich grote zorgen. Er komen immers steeds meer mantelzorgers doordat steeds meer zorg wordt wegbezuinigd. Met als gevolg dat er een zeer grote druk op deze mensen wordt gelegd. Dat noemen wij het WMO-dilemma. Onze regering verwacht van ons dat we allemaal 40 uur per week werken. Het liefst tot onze 67ste jaar. Daarnaast moeten we vrijwilligerswerk doen en daarnaast moeten we ook nog een keer gaan mantelzorgen. Nou, een dag heeft maar 24 uur, daarvan moet je 8 uur slapen. En dat is niet te doen. Ik bedoel, de professionele zorg wordt steeds minder. Er wordt constant op bezuinigd. Dus mantelzorgers moeten in steeds minder tijd steeds meer doen voor hun naasten. Tussen zeg maar 8:30 's morgens en 4:00 's middags. Dan is er geen begeleiding. Normaal gesproken is het dagbesteding, dus dan is ze niet thuis. Maar als ze ziek zijn, ja, dan is er hier niemand. Dus in het ergste geval kan ze zomaar 2 of 3 uur, voordat ik er ben, dat duurt er weer eventjes natuurlijk. Maar dan kan ze hier alleen zijn en ja, dan zit je toch met de zenuwen thuis. Ook maakt het WMO-platform zich zorgen over de toekomstige bezuinigingen die wel eens stevig zouden kunnen uitpakken. Er zijn ook steeds meer mantelzorgers die overbelast raken. En die hebben dan ook weer mantelzorg nodig. Dus wie zorgt er dan, wie mantelzorgt voor de mantelzorgers, vragen we dan wel vaak af. En ja, die bezuinigingen, dat doet iedereen de nek om. Eigenlijk moet ik vrij zijn voor mijn dochter, ja. Ja. Ondanks dat ze dus nu onder begeleid woont, moet je toch eigenlijk altijd aanwezig kunnen zijn. Dus uw steun en uw aanwezigheid is onontbeerlijk? Dat denk ik wel, ja. In ieder geval voorlopig, tot ik niet meer kan. En dan? Ja, ik weet niet. Ik hoop dat alles goed gaat. Om dit probleem onder de aandacht te brengen, organiseert het WMO-platform een lijsttrekkersdebat morgen om 19:30 in de Immanuelkerk.